Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, dag 2 alweer van de Gouden Sambafoonactie. En je ziet nu de sambafoon volledig in beeld. En ook een beetje van de shower van onze berenbonk van een Bohaker Twan. En dat is natuurlijk een echte taak om ons te kunnen vingen. De tweede hint voor plateau. Ja, we staan op een beheerlijk plateau. En hint nummer 1 wordt tussen 2 gemeenten. En ik heb op de radio, dus straks heb ik ook gezegd, een extra tip. Toch niet die beste, mooiste, nieuwste meisje witte sneakers aan. Als ze ons wil vingen, ja, dan zal ze toch echt door de blubber en de toter en de modder her moeten kroepen.
is zo'n gouden sambofoon natuurlijk niet zomaar. Dan moest er gaat voor doen. Zoals wie gisteren is het behoorlijk fris. Minder fris, maar toch. We trekken een dikke jas aan. En een muts. Het hijsje. Spring op de fatbike, fiets, trek die skiers aan. Spring de auto in. Maar denk eraan, dood voorzichtig. En dan hoop ik dat je ons kunt vingen. Voor de jullie die nu voor de eerste keer kijken. Het is Gert Angers van Angerjoren. Dit keer hebben we er een soort van, ja wat is het, een expeditie Robinson van gemaakt. Je moest ten eerste een codewoord doorgeven. Het codewoord kunt je ontrafelen op onze social media kanalen van L1 en L11 Alaaf. Dat is het codewoord. Dan moest dat tegen Twan zeggen. Kies in de sleutel. Met de sleutel moesten nog één van de 5 tafels, de puzzeltafels, rennen. En dan moesten dus een puzzel gewoon oplossen. Dus als je hier als eerste aankomt, dat betekent nog lang niet dat ze ook de meeste kans maakt op de gouden sambofoon. Als je als tweede, derde, vierde of vierde aankomt, ja, dan kan het zomaar zo zijn dat de snelle puzzelaar dan toch als eerste klaar is. Dus wist ze goed in puzzelen, dan maakt ze dit jaar extra veel kans op de felbegeerde gouden sambofoon en €1111 aan vaste lavenstegoed. Dat is toch te gek, hè? Gewoon eens even naar mijn collega's. Storm op de uitkijk. We hebben nog nemers kunnen zien in de verte. Dus ik denk dat we dit keer behoorlijk goed verstopt zitten. Als het te lang duurt, dan kon ik toch een extra hint geven, denk ik. Maar laten we eens even werken voor de centen. Het is wel een prachtig pleintje, hè? Dat is al een beetje een idee. Ik zou zeggen, twijfel niet. Spring de auto in. En kom hier. Je kunt zomaar gewoon €1111 aan vaste lavenstegoed recreëren. In één klap. In de verte zie ik wel iemand aankomen fietsen. Maar dat heeft wel op zijn ooie dooien. Dus ik heb niet echt het idee dat hij Verrossie is. Gewoon eens even buurten bij Twan. Onze spraakzame Twan. Dag jong. En nee. Oh ja, dat is niet heel spraakzaam, hè. Is het een beetje koud? Nee, goed. Nou, de jong heeft maar één taak en dat is deze gouden sambofoon bewaken met zijn leven. Maar kan het er niet, Ger. Helemaal nemers in de buurt. Misschien komt vandaag wel ons record verbreken van de langste livestream van de gouden sambofoon ooit. Wie weet. Het record staat volgens mij op 54 minuten. Volgens mij in seizoen 1. Deze plek, zoals je ziet gebeuren. Straaljager, vliegtuig, helikopter overgevlogen. Dus misschien dat ze het
naartoe. Dat is een livestream aan het Bierhouten. Dus even kijken wieveel lu kijken nu op Facebook. Op deze livestream 346 lu. Zit midden aan kijken. Er moet er gewoon één tussen zitten. Dat weet boven hoe staan. Het is wel echt een prachtig wandelgebied. Dus als je een hondje hebt of gewoon een vervent wandelaar bent, ja, dan kan ze deze plek misschien wel herkennen. Nogmaals, in 2 wordt plateau. In het 1 wordt tussen 2 gemeenten. En in 3 van ikzelf trek niet die witte sneakers aan. Nou, misschien moeten we volgende keer toch een drone er nog in gooien. Voor een extra camera point of view. Zo chic zijn. Dus kijken, wie lang zijn we nu al live? Een minuut of 10? 11 minuten. Ja, het hij was om het te zien. We zijn al 11 minuten live. En nog steeds hebben we nog helemaal nemers hier gezien. Als het nog 11 minuten duurt, dan kan ik toch een extra hint geven. Tot de tijd moet ik het hiermee doen. De locatie waar we staan, kan ze niet zomaar met de auto herkomen. Ja, tenzij ze een four-wheel drive hebben. Dan maakt ze wel een grote kans. Maar tot een bepaalde afstand kan ze wel met de auto komen. De rest moest toch echt met de benenwagen doen. En met die bergschoen. Onze cameraman gaat nu een extra hint geven. En gaat ergens op inzoomen. Nou ja, dan moet je toch wel een beetje weten in welke contraille we ons nu begeven. En de Kumper. Hij gaat nu inzoomen. Hoe ga je erop inzoomen? Hoe gaat dat her? Langzaam zijn veel doorgaat. Als een fanatieke voetbalsupporter van deze club is, dan gaat er wel een lampje brennen, denk ik. In de verte zie je weer leegmasten van een voetbalstadion. Als je dat herkent, dan moest je nog veuren. Dus even kijken, wie lang zijn we nu al live? Op dit moment 354 lu
de livestream kijken. We zijn al 22 minuten live. Wie 2 keer 11. Ik denk dat we het record van 54 minuten wel gewoon verbruiken, denk ik. Oh, wat een spanning, hè. Het is wel een verschil met gisteren, hè. Want gisteren waren we in de Gaia Zoo. En volgens mij al na 4 minuten stingen er 2 dames in het dierenpark. Ja, 10 minuten later hebben ze de puzzel opgelost. En hij is de gouden sambafoon gewonnen. En 1111 euro. Dat gaat vandaag toch een angervol werden. Dus nogmaals, mocht ze net inschakelen via deze livestream. Als ze als eerste hier is, betekent nog niet dat ze de gouden sambafoon gewonnen heeft. Het is een soort van Expeditie Robinson. We onze codewoord doorgeven, dan krijgen ze een sleutel. Er zijn 4 puzzeltafels in totaal. Dus 4 van jullie kunnen gewoon puzzelen. En ja, als ze als eerste aan de puzzeltafel komt ze staan en dat is heel slecht in het presteren onder druk, of überhaupt in het maken van puzzels. Ja, dan zou het zomaar zo kunnen zijn dat nummer 3, 4 of 5 uiteindelijk er vandoor gaat met de 1111 euro. Ondertussen kent ze hier nog steeds een kanon afscheten. Want er is werkelijk, behalve ik, Twan en de crew, nemens hier te bekennen. Ik heb de neiging om bij het plaatje een bepaald nummer te gaan zingen. No vuren. Laat gaan. Wat kan ons gebeuren? Veerzinnheid te slaan. En zo weer. Excuses dat je naar mijn zangkunsten noemen loesteren vrijwillig. Het is alleen maar een extra hint. Ik kan je vertellen dat op deze plateau het behoorlijk wijd. Ja, dat is altijd hè, op een plateau. Ik denk windkracht 4, 5, Beaufort, zoals onze Thijszelen zeggen. Maar gelukkig is het terug. Wie vanmorgen op buienradar keek, ja, ik maakte het wel een klein beetje zorg. Steeds helemaal nemens te bekennen op deze berg, op dit plateau, op deze bult, wie ze het ook wel eens noemen. Ja, we gaan wel richting het Houvoer Live zonder energie gezien te hebben. 333 luzen met een kiekje. Er moet er alleen maar tussen zitten. Als het zo doorgaat, ja, dan gewoon ik wel bekendmaken wie welk dorp in de buurt zitten. Gewoon eens even naar de cameraman. Of er nog een nieuwe
inzoom hint kan ik even. Dan ga je nu de camera er draaien. En nog even de camera. Ik geef een beetje gevoel alsof ik een commentaar aan het geven ben bij een sportwedstrijd. En dan van een cameraman. Hij gaat nu langzaam inzoomen op zoom hint nummer 2. En de lui die hier in de buurt wonen, ja, als ze dit niet zien, dan weet je dan niet meer. Ja, er is veel bedrijvigheid daar. En die komen regelmatig in het niets. En vaak die calamiteiten. Weer een hint. Dat ik dichterbij moet brengen. Die Twan en de gouden sammerfoon. In de verte zie ik wel een aantal fietsers en wandelaars, maar aan het tempo te zien hebben die geen idee wat hier staat te gebeuren. Wie gaat ons vingen? Deze koude dinsdagochtend. Het is al bijna middag. En dan ligt de taak om de tijd lekker vol te doen. Och, dat is een vak, blijkbaar. Ja, het zinnetje breekt wel een beetje door. Dat is mooi. Ideale puzzelomstandigheden. Nou, ik begin wel een beetje ongeduldig te worden. Dus misschien gewoon nog over een paar minuten, misschien wel over een minuut. De locatie, of ja, het dorp wat hier in de buurt ligt, of de plek over zee, toch wel bekend maken. Onze cameralui hebben een uurtarief, ja, daar was ze bang van. Dus hoe langer deze livestream duurt, hoe meer alleen moet betalen. En we gaan weer met het beeld richting de gouden sambafoon van onze grote vriend Twan. En trouwens, de bewaker woont hier op een steenworp afstand, wat ik weet. Hint, hint. Goh ja, dat is maar Twan zijn. In de frisse logie de gouden sambafoon moeten bewaken. Wel ja, hè. Ik kom toch even in beeld gelopen. Ik begin een beetje ongeduldig te worden. Zoals je kunt zien, ja, het is een beetje alsof ik de weerkaart hier voor me heb, maar daar ligt het Fortuna Stadion. Daar ligt DSM. En hier is Twan, en hier is de gouden sambafoon. En dit plateau waar we nu op staan, de Kumper, is de Weentjeraak. De Weentjerakerberg. Alleen is hij helemaal nemens te bekennen. Nog niet, dus doorgegaan met extra hints. En ik heb zomaar 11 euro rieker werden. Dat moest wel gaat voldoen. Dus voorzien op de Weentjerakerberg.
Als dit niet voldoende hints zijn, dan weet ik er niet meer. Dus ik zijn er zelf al zoveel hints gegeven wie vandaag. Maar goed, de plek waar we zitten is ook wel fantastisch hoor. Ik wil nog de productie toch complimenten geven. Dus bussen in de buurt toevallig. Woont ze in Zittert, in Geleen, in Münstergeleen, wil ik hier nog meer, Oostbeek. Of woont ze op een Winsraak, dat die zeggen. Ja, pakt hij de fiets, de fatbike, de quad, de scooter, de motor, trekt hij de skilers aan. Nou, dat is niet zo hangig hier in het veld. Maar toch, kom hier. Deze unieke kans wil ze absoluut niet missen. We verzonnen die elke dag op een Winsraker. En ik kreeg nu van de productie het zijn dat er immers gespot is. Aha, eindelijk. Actie. Dat is mooi. Eens even kijken. Ja, en de kumbeem is aangerend. Ja. Oh, de eerste. Helemaal uitgeput. Kom maar, er moest nog een stuk. Kom maar. Ja, met wie heb je hier het genoegen? Michael, hoe komt ze vandaan? Glen. Oh, een echte Geleense jong. Ja, wat zeg je? Ja. Oké, de moest er Twan toe. Dan moest ze misschien gaan zeggen. Als ze nog kind. Ik dacht, ballen. Nog één keer verzonnen niet. Hakketakken, ballen. Hakketakken, ballen. Twan gaat naar zijn borstzak griepen. En dan kriegt dan in de sleutel. Ja, dat is nog niet, Michael. Moet je terug? Je moest weer helemaal terug. Kom met de gmet. Het is gezellig. Hop. Michael is de eerste met een sleutel. En hij gaat als eerste aan de puzzel beginnen. Dus mocht ze in de buurt zijn, dan hebben ze nog alle kans om te winnen. Want ik weet niet of Michael zo goed is in het maken van puzzels. Ja, dat moet ze nog rennen voor die zijn tijd. Michael is de eerste. Die jongen moet gelijk. Ik weet niet of het puzzel daar is. Laat het gewoon zien. Goed, dat is allemaal zo best. Michael is als allereerste bij de puzzel. Maar om op één van de 5 kistjes moeten open zien te maken. En dan gaat nog kist 1. Sleutel vast. Dus dan gaat nog kist 2. En de sleutel vast wel. Hij is open. Lekker maar. Een beetje een puzzelaar. Het is wel een puzzelaar. Onder druk puzzelen. Heb je dat alles gedaan? De puzzel hebben we vandaag. Het is wel een kleurrijke puzzel. In totaal zit er in de kist 20 puzzelstukken. Maar er passen er maar 16 op de toren. Dat is toch wel, hè? Ja. Dus 4 zijn valse puzzelstukken. We hebben een 3/4 gezicht compleet. Dit is de buurt, Ja, dus een Beauty Cup ik kon niet toevallig zien. Oké. Weet je ook waar het is? Hij lees me even door. Ja, dat doe ik liever niet. Lekker Michael, rustig aan. Dit is de eerste, hè? Dit is de eerste puzzelaar. Ik kan zomaar zo zien dat er meerdere komen. Ja. Zuid ze dan, hè, met die groot fatsoen op een dinsdagochtend op de Winsraak. Hij gooit er 2 weg. Hij denkt dat die niet nodig zijn. Wat is die tactiek? Ja, doe maar net. Hij deed maar het. Maar vaak als ze zomaar gaat dijs, kan het ook zomaar raak zitten. Goed. De eerste puzzelaar is bezig. Het heeft 33 minuten geduurd volgens mij. Maar we zijn er. Dus kijken, in de verte is er nog immer niemand te bekennen. Ja, Michael, op deze manier kan je nog een tas koffie drinken, denk ik. Ja. Zijn de heng. Zijn de lief. Ja. Dat is eigenlijk goed een puzzel, moet ik zeggen, Michael. Maar goed, Michael is nog lang niet klaar, dus bussen in de buurt, kom hier. Er zijn niet 1, niet 2, niet 3, niet 4, maar er zijn 4 puzzeltafels en 1 is bezat. Dus je hebt nog alle kans. Want Michael is goed begoos. Hij is, ja, gaat onder de helft van de puzzel. Oh, nee, hij is nu op de helft. Oh, nu gaat het wel heel erg snel. Dus even kijken, hij heeft er een paar weggegooid, hij heeft er misschien toch een paar nodig. Wanneer heb ze voor les gepuzzeld? Ja, dat is lang geleden. Ja? Kan we nu voor 10 jaar, 20 jaar? Ja, dat is goed.
hebben ze nog een paar stukken nodig, nog 4. En dan kunnen ze door naar de finale vroeg. En in de verte nog steeds helemaal lenig te beginnen, jongens. Nou, Michael, Ja. kun je rustig aan doen. Kun je nog een stuk fly halen. Kun je nog een tas koffie zetten volgens mij. Dat zou ik toch niet doen. Nee, ik zal wel toch gewoon doorgaan. Alleen al voor de livestream. Eens even kijken. Hij gaat nog een puzzelstuk erbij pakken. Het opziegelag. En het is een echte... Smiggers zit de bietenkampioen, hè? Ja. Oeh, nu kan het snel gewoon. Nog 3 stukken te gaan. Nog 3 stukken te gaan. En dan hebben we waarschijnlijk de nieuwe winnaar van de gouden sambofoon. Of niet? Ja. Nog 2 te gaan. Ja, ik weet niet of het tegenwoordig... Ja. Er zijn meerdere stukken die paars vlak hebben. Ja. Ja, even breien. Even schuiven. Ja, dat weet ik gewoon niet. Nu even een blokkade volgens mij. En zo'n blokkade kan lang duren, dus echt zit hier in de buurt, kom hier. Je hebt nog steeds kans. Michael is wel bijna door, maar het kan soms zo zijn dat het nog lang duurt. Ja, dat is alles toch? Nee, ja, er zijn nog 2 witte vlakken. Dus trouwens in de buurt en denkt van ja, ik kon het toch nooit redden. Kom sowieso hier, want ook de lui die niet gewonnen hebben of te laat zijn, die kregen van ons een kleine, ja, hoe moest ik het zeggen, een attentie. Een kleine goodiebag. Het is ook tof als ze hier komen. Eens even kijken. Nou, ik ga eens even naar de jury. De hoofdjury. Is de puzzel goed? Ja, de puzzel is goed. Dan moeten we weer terug. Ja, Michael, sorry jong. Moest er gaat voor doen. Ik ga met de kwijt. Hoppakee, daar gaan we. Michael heeft de puzzel af. En gaat door naar de finale vraag. Komt niet van. Voor de cellen, Michael. En dan word ik vervolgens weer aan het stellen. En dan komt het. Ah, lekker tempo, Michael. Dit is vaker rennen of niet? Ah, doorstrap. Dan is geen millimeter van zijn plek afgegangen. Ja. Zo. De finale. De finale vraag. Michael. Wel even goed hoor je in. Hoor je moed. Je kunt de finale vraag. Je mocht ze maar 1 antwoord geven. Heb ze dat fout, mocht ze geen de tweede of een derde, maar dan moest ze eerst terug. Ja. Heb ze de puzzel een beetje goed in opgenomen? Ja. Ja. Ja? Ik heb de vraag. De zorg in de bieterrenner. De winnaar van dit jaar, van de Bietencup. Wat heeft hij in zijn hand? Een garde. Voor te draaien. In de garde. Kijk even naar Twan. Het kuffertje gaat open. En dat betekent één ding, Michael is de winnaar! Ja! Van de tweede gouden sambofoon! Ja, we hebben hem hier! Het is gelukt, jongen! Lekker. Oh, gefeliciteerd Michael! Ja, dankjewel. Ja. Ja, ik stond er gisteren ook al bij. Ja? Ja, ik wist hoe het was. Ja. Ja, en de auto wordt naar die kruis. Dus Heb jij lastig dan? ja, het is, ja, dat. Dus ik ga vandaag weer proberen. Ja, wie bent je te werk gegaan? Ja, ik heb de rebus van Friesnaal opgelost. Ja. En wat wordt het? Tweede ook weer. Oh ja, 2 gemeentes. Ja, daar zit het Geleen. Je bent jong van Glen, hè? Jong van Geleen. En toen een plateau. En ik wou een tankje. Een plateau. Ik ben de oudste zoon in Isaac, ik zeg kiekers. Ja. Hij heeft er een paar. Ik zeg ja, dan kom ik gewoon op de windtraag. Michael, kijk eens even. Door in de verte. Ja, hij is ook toen staan. Ja, Ja, dan kijk eens in de verte. Ik zie door een jonge dame Oh, ja, op haar witte sneakers. Ik ga je nog gezegd, trek niet die witte sneakers aan. Nee. Ik heb aangewijld. Ja, ze weet al wie laat het is. In de verte zie ik een auto geparkeerd van, ja Michael, Ja, sorry. beseft ze nu eigenlijk wel dat ze hem gewonnen heeft? Ja, nu wel. Ja. Ja, nu zie je steeds. Dan, Ja. Dus extra trots. Ja, ik ben weer op Arnhem en ik zoek het Fortuna Stadion. Daar zit ik dus iedere week als ze moeten. Dus ja, beter kennen. Oh, jongens, ze zijn Oh, er Zit komen ook er 2 goed aangelopen. Oh, sorry, maar je zit te laat. te laat. Je zit te laat.
Dag meneer. Dag meneer. Waar kom je hier vandaan? De Wijndraak. Van de Weensraak. Yo, meneer, dat is Ishi. Nee, Je kunt dat foute aanwijzingen van mijn dochter. ook de dochter de schuld geven. Ik krijg het zelf niet gevolgd dus. Ja. Helaas, helaas. En hier is een jonge dame. Ik heb Ja. nog gezegd, trek niet die met de sneakers aan. Ja, ik dacht wat snel mogelijk vallen. Dus meteen een eerste song gepakt. Ja. En, Doe de best in gooien. ja, zeker. Dit is een goed kies, ja. Ja. Oh ja, de best als derde hier. Ja, Nee, Pien hè? dat is zeker niet. Ja. Zeg vanaf. Je moet zitten. Goed zitten. Ja. Ja. Maar we hebben de auto heel naar achter, dus we moeten heel stuk aan. Ja. Onderweg een paar boetes gepakt. Ja, ik hoop het niet. Slapen we al. Precies. Ja, de bus nummer 3. Geer zit nummer 2. Helaas, ja, kijk toch even naar de gouden sambofoon. Dichterbij dan dit. Zult ze misschien niet komen. Mag ze hem wel even aanraken? Nee, dat weet ik ook Maar niet. als ze hem aanraken, Daar heb ik niks van uit. mag ze heel even aanraken. Wie vult dat? Heerlijk. Niet getreurd, de rest van de week zijn we ook nog in de provincie te vingen, maar ik denk niet Het zo, is hier voor de buurt. Ja. ik denk niet zo dichtbij wie de wind raakt. Ja, de ene denk ik wel niet. Ja, niet getreurd trouwens, want ik kreeg zo meteen van mijn collega's kreeg je nog allemaal goodies en cadeautjes. Heel netjes. Dus je bent hier niet voor niks. Oké, dank u wel. Maar gewoon even naar de winnaar, naar Michael. Ja, Michael, sorry, jongens. Geen probleem. kom er even bij. Deze is voor dich. Gewoon hem pakken. Hij is behoorlijk zwaar. Van harte gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja. Dus enig idee hoe ze me neer gaan zitten? En dat net worden nooit in de loop op de twee minuten in de berg gaan. Ja, ik kan zich op de truckweg even. Ja, dat is het. En, oh, dan gaat de telefoon af. Ja, dat heeft ze nu al fanmail, denk ik. Even kijken. Oh, ben ik niet de winnaar van het elke lasje toch? Ja, ook ja. Ja. Ja, maar die truck, ja. Ja. Die truck, ja. Oh, dat is zo. Dus, je hebt ervaring met dingen winnen. Ja, dat is waar. Ja. Een echte winnaar. Michael, hier, ik kan ze even opmaken, Twan. De Kries, niet alleen een gouden sammofoon, maar de Kries van ons ook 1111 euro en vaste loventegoed. Ja, dat is niet missen. Nee. Dan kom ik goed terecht. Ja, natuurlijk goedkope vastelovend. Ja, ik heb mijn oudste zoon uitgebeld. Ik zeg, pap, wil ik voor vrij? Dus kan wel. Dus ja. Ja. Maar heb je enig idee hoe ze het aan gaan besteden? En, ja, ik denk ook veel meer. Ja. En hebben ze een specifiek café in Gelijnen gedacht? Ja, oud-gedaan zit ik al. Ik denk, Oeh, Café Wilhelmina. dat is toch een beetje stand. Ja, ik denk dat de eigenaar van Café Wilhelmina toch wel heel erg blij is met dich. Ja, denk ik ook wel. Denk ik ook wel. Ja. Leuk. Ja. Ja, die vastelovend kent helemaal stuk aan. Nee, Ja. helemaal niet. Ja. Dat is top. Twan, ik kon dik, Twan. Ja, Michael, ik kon dik het slotwoord geven. Wil ze nog het kwiet aan de lui, wil ze nog eens bedanken? Nee, ja, iedereen een vaste lovend, fijne vaste lovend. En ja, we weten wat kunnen volgen en met deze is goed. Wat zeggen ze in Gilijn ook weer? Gilijn? Waggelt, hè? Ja. Ja. En of gelijk het waggelen. Ja, dat Ja. is ook weer. Dit is de winnaar van de tweede gouden sammofoon hier op de Weentjerakerberg. En zoals je weet zijn we er morgen, overmorgen, donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag. Dus je hebt nog 4 kansen om kans te maken op 1111 euro aan vastelovensgoed en deze gouden sambofoon. Dus ja, morgen weer nieuwe ronde, nieuwe kansen. En wil ze mitspelen, wil ze meer over weten, gang dan naar l1.nl/sambofoon. En we weten, ziet je morgen op een nieuwe locatie. Michael, kom, we gaan het vieren. We gaan naar gewoon een café Wilhelmina. Kom eens even het goed opmaken. Dit geeft ze een rondje, hè? Gedaan. Lekker man. Ja, ik ga er boven. Je maakt het wachten. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Tetru, Mobiliteitswereld, Turlinger, Bohaco, D&D Verhuur, Timmermans Carnavalsartikelen en NVM Limburg.